Het is man die 6 januari, dus de dag dat. De verhaalt het over de extreme koudens in Amerika. Dat je in Nederland op de vraag hoe gaat het met die, dit zei ze matten. Droog. En dat Friesland het had over de temperatuur, want het liet je zoveel van maaitijd. En daarom iepen wij Joet us eigen bient groentetuin. Goejoen en welkom bij de eerste bient van dit jaar. Miljoen als gast, regisseur Josti. Met hem praat ik over het theaterstuk Vader Paard. Het gaat tongens in première. En alle dagen laten wij zien hoe dit spektakel met 100 hinders zijn vorm krijgt. Het begin is dat er een maan op het beeldscherm is. En dat vervormt dan in de embryo en dat moet dan het vaderpaard voorstellen. En dan komt Velle binnen. En dat is dan het vaderpaard dat volwassen is. In 2003 nam hij officieel afscheid van Friesland met Koning Leer. En deze week maakt het regisseur Josti zijn comeback met weer een groot theaterspektakel. En ook in dit stuk tilt het op van de hinders. Tonsdie en Vreed. Sjoggen duizenden mensen in het Wetense Expo in Ljouwert zien nijste creatie Vader Paard. Dat is een stuk gebaseerd op het gedicht van Tjerbe Hettinga. Welkom Josti. In de studio, je ziet ik al de beelden. Ja. Dus zijn wat prachtig, mooi. Ja, wat wie het zeker. eigenlijk? Dat is het is de maan. En daar begint het gedicht eigenlijk van Tjebbe ook. Maar deze maan verandert in een embryo. En in dat embryo verandert in een paard. Ja. En dat is een beetje het begin van het leven. Het vaderpaard. De voorstelling. Ja. Vaderpaard, ja. Baseren op een gedicht, daar zitten we het nog even hebben. Ja. Ik wil eigenlijk even met jou over die comeback praten. Zie je lang wie jou de creatief leider van theater. Ja, Ben je klopt. ophouden met Koning Leer. Ja. Dan ben je weer waarom met de hinders. Hoe viel dat voor jou om weer in Friesland ondergang te wezen? Nou ja, het voelt voor mij niet zo anders, omdat ik ben in die zin nooit weg geweest. Ben er gewoon blijven wonen. Ja, je weet niet werken. Ja, en ik woon hier toch al 20 jaar, heb ik laatst uitgereden. Ik heb nergens zo lang gewoond als in Friesland. Dus dat is toch een beetje, begint het verdacht veel op mijn thuis te lijken. Maar ik ben na theater natuurlijk vooral bezig geweest met voorstellingen weer in de Randstad. En ook een periode in Utrecht. Had ik dan zelfs ook nog een pied à terre, zo heet dat. Maar daar ben ik weer klaar. En dan komen er weer nieuwe dingen op je pad. En dan is het wel leuk dat je de draad weer kan oppakken hier in Friesland. En dat je zou doet je ophouden bij theater, het wie wel kleer van mij. Ja, zeker voor theater. Kijk, dat moet je niet zo lang doen. Dat heb ik bijna 10 jaar gedaan. En dan is het weer tijd voor wat anders. Ik heb niet zoveel aan mijn vader geluisterd, maar hij zei een paar goede dingen. Eén daarvan was, je moet iets nooit langer dan 10 jaar doen. Heb ik ook altijd gezegd, van na 10 jaar is het afgelopen. Wat er ook gebeurt, dan stoppen we. Ja, en dan zie ik je orenpaden en Ja. dat slag Ja. het soms net. Dan kom je weer om. Toch even naar dat afskiën, Koning Leer. Ja. Daar wil ik even naar zien. Oké. De delen! Maak je hinders op mijn volgers! Boeren willen alleen! Ik zal dit niet langer te lijst wezen! Ja, spektakel, viewer, Ja. hinders. Wat helemaal Zeker. hinders, want je hebt 30 Ja. hinders in Koning Leer, maar aan zijn vaderpaard 100 Ja, hinders. wel bijna 100 paarden. Ja, nou, in de eerste plaats, ik heb heel veel paard gereden. Toen ik op de lagere school en middelbare school was ik echt elke dag in de manege. Dus dat verklaart al wat. En voor Koning Leer gingen we op zoek naar een mooie locatie. En toen kwamen we eigenlijk in aanbouw zijnde hal van het Fries Paardencentrum in Drachten. En toen ben ik weer eens gaan lezen in dat stuk. En toen kwam ik iets van, ik denk wel 60 verwijzingen naar paarden van Shakespeare. Toen dacht ik, ja, dat moet zo geweest zijn. Toen ben ik echt in contact gekomen met het Friese paard. En dat is dan toch wel voor paardenliefhebbers iets heel bijzonders. Want het Friese paard heeft natuurlijk die uitzonderlijke uitstraling, die souplesse, maar ook de kracht. Ja, en een soort poëtisch iets wat er omheen hangt. En dat is natuurlijk altijd wel bijgebleven. Ja, en dan komt nou dat vaderpaard, Ruud. Ja. Kun je eens omschrijven, wat is krek een vaderpaard? Nou, het vaderpaard is voor de kenners is een hengst die iets bijzonders heeft. Met een bijzondere uitstraling. Die boppen de oren uitstiert, Ja. hè? Ja,
een beetje een superpaard. En dat is een beetje een uitdrukking van dat is echt een vaderpaard. En dan precies omschrijven kan je dat niet, maar als je er verstand van hebt, dan weet je precies wat we bedoelen. En dan komt dat gedicht. Ja, want Tjebbe was natuurlijk, zijn vader handelde in paarden en ze hadden veel paarden thuis, Friese paarden, en was er ook gek op. Hij kende dat begrip natuurlijk, vaderpaard. En dat is, eigenlijk heeft hij dat gedicht geschreven na het overlijden van zijn vader. En dat is ook wel een thema wat in het gedicht zit. Want Koen, hoe wie die relatie? Ja, dat moet je aan de familie vragen. Maar ik denk heel goed, voor zover ik weet. En hij had natuurlijk ook broers en er is ongetwijfeld van alles gebeurd. Maar zover ik weet was het een hele hechte band. En het bijzondere anekdote natuurlijk over vaderpaard is dat zij 1 prachtige hengst hadden. Die hebben ze 5 keer verkocht, maar steeds weer teruggekocht. Omdat ze er geen afscheid voor konden nemen. En ze dachten, nou die zien we nooit meer terug. En dan hebben ze toch weer op allerlei mogelijke manieren teruggehandeld. Op een gegeven moment was het in Duitsland. Ze hebben nog 1 keer teruggekocht. En dat was omdat toen zijn vader is overleden. En die hengst heeft voor de koets gelopen. Want is dat dan het verhaal uiteindelijk wat jou vertellen? Dat is 1 van de verhalen die we vertellen. Ja, wat is nou bijzonder aan een gedicht is dat er eigenlijk 10, 12 verhalen in zitten. En dat je elke keer als je het weer leest, dan pak je weer een ander Kun je verhaal. één verhaal eruit pakken dat bij jou binnenkwam, omdat je zelf aan het rieden was? Ja, nou, ik vind een heel mooi thema is toch wel het thema van waar komt dan zo'n paard misschien ooit vandaan? Dat het uit de natuur komt. En bij Tjebbe dat het eigenlijk uit het wad komt. Uit de sompen van het wad zit het vaderpaard. En daar komt hij eigenlijk, dat het ook verbonden is aan natuur, dat vind ik heel mooi. Heb ik ook van Sietse Pruiksma, die de muziek maakt, componist, die heel veel ook op het wad werkt. En daar zich ook laat inspireren door de vogels en door die omgeving. Dus die verbinding van natuur, van het vaderpaard naar de natuur en daardoor een soort mythische, krachtige aanwezigheid, die vind ik wel in het gedicht, sprak me onmiddellijk aan. En dat hebben we ook onmiddellijk wel gebruikt als een van de Ja, uitgangspunten. want dat liep me wel dreig. Koning Lear is een verhaal van Shakespeare. Ja. Dit is een gedicht van goed een minuut. Ik heb hem een paar keer gehoord. Ja. Ik dacht soms betienen wel eens, ja, waar gaat het eigenlijk over? Ja, maar Hoe kun je daar mensen, die duizenden mensen maar boeien? Nou, punt 1, dat we niet alles van het gedicht gebruiken. Het gedicht is een inspiratiebron en levert natuurlijk een heleboel beelden op. En die beelden... Dus het dat draait om de zijn beelden uiteindelijk. Ja, beide. Ik denk wel dat je naar huis gaat straks met de taal van Tjebbe. Dat denk ik Dat wel. wel. En iedereen gaat daar wel dingen van... Ja, dat denk ik Maar wel. wat is het Ja, eerste procent, steeds maar... Oh, wat je die doet. verhouding is natuurlijk... Kijk, punt 1. Dit is een paardenshow. Dus hier zie je, ik weet niet, iets van 15, 16 verschillende nummers rond paarden gemaakt... die we allemaal zo'n beetje of verbouwd of opnieuw hebben gemaakt... geïnspireerd op dat gedicht. Maar het is punt 1 natuurlijk iets... waar iedereen heen kan, omdat het direct aanspreekt. Omdat je je ziet iets heel bijzonders van Centaur. Maar je ziet ook een overval op een postkoets. Je ziet van allerlei dingen. En dat wordt toch door een verhaal losjes bij elkaar gehouden. Waardoor je niet het gevoel hebt dat je in een circus zit... waarvan je van het ene nummer naar het andere nummer gaat. Ik hoop dat dat zo gaat vervloeien. Ja. Weer heel anders dan natuurlijk Koning Lear. Het is niet een toneelstuk met paarden. Dit zijn paarden en dit is een grote show. Je mist van het. dat. Het is net zo dat je er zit en denkt, wat is nou het verhaal? Wat is nou het verhaal? Je moet gewoon je niet bestellen en genieten. Nee, Dat is net ja, maar ik denk dat je dat helemaal niet over nadenkt. Want dat komt helemaal niet aan de orde. Je kijkt je ogen uit van de nummers die daar zijn. Is dit cultuur met de grote K? Wat jou onbelangrijk? Ja, maar kijk, ik denk dat mijn voorstellingen gekenmerkt zijn dat je dat niet daar in dat hokje kan stoppen. Nee, want daar wil ik het eigenlijk mooi... Sorry. Ja. Nou, daar wil ik het mooi over hebben. Want Ja. je hebt verschillende zaken die in. Ja. Jochem Meijer, grote theatervoorstellingen, opera's. Ja. En echt dit. Ik weet wat je niet... Catch Your Light. Heb je Ja, dat ook betocht? wereldberoemd. Nee, dat is ook niet bedacht. Nee? Maar Armin van Buuren, vrouwtournee. Wat is Ja. nou het stempel dat jou daarop drukt hebben? Nou, dat zie je wel, hè? Ik weet het net.
Nee, kijk maar naar wat er allemaal gebeurt aan zangers en aan acrobaten en aan licht en aan visuals die je erachter ziet. Kijk, een normale danceshow is de DJ met wel heel veel spectaculair licht eromheen. Maar hier zie je het toch van een hele andere kwaliteit. Overigens opvallend, die lichtontwerper die dat maakt, doet ook het licht voor Vaderpaard. Ik wil een vervelende vraag stellen. Had je nou het Vaderpaard en Armin van Buuren Nuis te college? Ja. Wat laat jou het dan het meest? En je mag kiezen. Nou, ik denk omdat ik dit nu maak, dan doe ik liever Vaderpaard. Waarom? Omdat het intiemer is en ik krijg wat meer ruimte. Ja, maar dit joggen. En dit duizenden mensen dit zitten honderdduizenden miljoenen mensen. mensen. Ik bedoel, dit gaat echt over de hele wereld. Maar dat maakt het dan Dus- minder uit? Nou, dat is verschrikkelijk leuk om mee te maken. En ik hou er enorm van om er ook bij te kunnen zijn. Niet dat ik altijd meega, maar ik ben er wel regelmatig bij. En dat is een geweldige belevenis. Maar kijk, de intimiteit en de concentratie en het subtiele van werken met paarden in een ruimte met 4000 mensen, dat is bijna kleinschalig vergeleken met wat daar gebeurt voor gemiddeld 10.000 of 20.000 mensen. Dat is natuurlijk enorm. Maar het heeft ook weer heel veel met elkaar te maken. Punt 1, Armin van Buuren is wereldberoemd, het Friese paard is ook wereldberoemd. Ja. Dus het gaat over grote dingen, iets over hele bijzondere dingen. En dat maakt het voor mij heel interessant. Ik ben niet in eerste instantie de bedenker van dingen. Ik moet mij laten voeden. En ik word geïnspireerd door Armin van Buuren en dat levert dit op. En ik word geïnspireerd door het Friese paard en al die mensen die daarmee bezig zijn. Laten we dat vooral niet vergeten. En dat levert dan Vaderpaard op. En daar kunnen we Thomas die en Freed nog zien. Ja. En wat wij doen, tegen dank trouwens voor de komst, succes, maar de repetities nog. Graag Wat wij doen deze hele week, wij sjuggen bij de oefenings van het Vaderpaard. En dat doet Albert Jensma, die is er de hele week om te volgen hoe dat daar eruit ziet. En zo wie hij Freed bij de opstart van het Grutte Theaterspektakel. Neem even stoelen mee. Anders moet je staan. Lieve mensen, 10 jaar geleden ben ik eigenlijk onder de betovering geraakt van de Friese paarden. Toen ik in Drachten, in het toen nog nieuwe het Friese paardencentrum, Kening Leer heb mogen maken. Samen met Rien Schatema, met Triater en met heel veel Friese paarden. Ik ben toen onder de betovering geraakt van het Friese paard. Maar zeker ook onder betovering geraakt van de passie, de betrokkenheid en de manier waarop zoveel mensen, liefhebbers en eigenaars van de Friese paarden met hun dieren omgaan. En waartoe ze gezamenlijk in staat zijn. En toen ik gevraagd werd om nog een keer iets te maken met het Friese paard, was het absoluut die passie die ik bij jullie voel en ervaar, wat voor mij een ontzettend grote motivatie is om dit te maken. We zullen het misschien nog heel moeilijk met elkaar gaan krijgen, omdat we hele lastige dingen moeten oplossen. Maar met jullie ervaring gaat dat zeker lukken. En met mijn ervaring vanuit het theater erbij moeten we in staat zijn om iets heel, heel bijzonders te gaan maken. It all starts with one. It all... Bilket het of bilket het niet? Ja, dan mag ik mijn leesbril op, want het ging zo net zo. De vorige keer heb ik maar die maar vuil hier. En toen na 2 keer, toen wonnen ze wij naar de uitgang daar. Menno, dat is dus Jansjaar Hengst. Hiest. Hij komt uit het hele grote scherm op de film. En het begin, ik denk dat dat het eerste nummer is. In het begin van de film is maar rent er een hiest op het waard, vrij roem. Nou ja, Jans vond het net zo slim om maar een hele mooie, statige hiender gewoon los te liggen. Hiest, ja. Het middelste paard dat aan die kant staat, dat is Martin Hendrik. Dat is de hoofdrolspeler samen met Nienke Laverman. En dan direct ingekeerd wending. Naar links. Ja, even kijken. Ik ben de Ruud, dus oefen die nou even droeg. Ook. Het is inkwart. Normaal in de proef langer. En we hebben een paar nieuwe rutters, dus die moeten het even in het kopje hebben. Dat is zo mooi van deze act. De Friese trein, die begint ik echt in je hinder.
Dus het is de geboorte en it all starts with one. En dan komt er één hinder en dan komt heel meer bij. Nou, zo begint de show. Ja, de lusten van het vlees. Nee, de lusten van de stut die het implanten steen. Als een beer in het vlees of zoiets. Ja. Zo'n project komt voor mij maar één keer in mijn leven voorbij. Het is zo mooi, je weet zo hoe alles bij me komt. Wat er eigenlijk al in zijn hinder zit, dus dat die garage en de kracht, maar ook de kwetsbaarheid en de skin. Dat probeer je te ondersteunen met poëzie en muziek. En dat gaat eigenlijk heel organisch samen. Dus, Het begin is dat er een maan op dat beeldscherm is. En dat vervormt dan in de embryo en dat moet dan het vaderpaard voorstellen. En dan komt Felle binnen. En dat is dan het vaderpaard dat volwassen is. Het publiek zal maar ergens op reageren en je loopt hier net achterlangs. Dat kan niet. Vooral als er dan een volgende act er al is zit en het publiek gaat klappen, je kunt nergens heen. Nee, het is te gevaarlijk. En gevaren, dat zoeken we niet op. Dat sluiten we uit. Ja, het is dus nog lang net klaar daar. Morgen zorgen we verder hoe ze er maar onder gang binnen. Ja, ik in het hier scoren alle dagen uw specialisten on. En Joet zorgen we met Martin Knossen en uw Nijman rijdt zijn spanning af vooruit op de trends in haar vakgebied. Maar voordat we dat doen, gaan we eerst even deel bij uw eigen Aad Ozenbrug, uw biologisch tunker. Want hij had een heel bijzonder plan voor dit dier. Aad, naar hier, naar je plan. Wat geven we dan? De bientuin. De bientuin? Ik ben er zo weer mee. Ja, dit wordt fantastisch. Dit wordt het? Dit wordt hem, ja. Wat komt erin? Nou ja, van alles en nog wat. Maar wat fruit bij hem gezien, compostbult, sla, warteltje, maar ik wat aparte dingen. Meestal kent thuis ik mij wel. Meestal kent thuis mij wel, dat is eigenlijk wat de bedoeling. Je mag thuis even mij wel. Je mag gewoon dwaan verstoten. Ja, en dat hoort net op grote schaal. Al is het een 400 meter. Maak het neer uit, maar val je het en begin ik een groene tuintje. Succes ermee. Nou, tegen dank. Maar zegt ik nog wat dwaan van meer, of blijf alleen maar te praten? Nou, wat maakt dwaan? Nou, dan maak je nog wel even strandkrootje. Oké. Ik heb beter van bovenaan meer aan, dat is wat hout één keer om. Ik ken het nog nooit zien, dat is wel duidelijk, hè? Zo? Zo ben je met de crisis daar nou. Je zei iets. Nou, dat is er maar wat minder op, ja? Stik er maar echt in, joh. Dat is wel beter, is het net? Ja, het leert snel. Ik moet even jaren. Wat voor stront is dit? Dit is uniek, hè? Dit is stront van een as. Een liets rund. En dit is padstaalstront. Een beetje histerstront, dat ken ik. Laat hem net omvallen, hè, want dan keer ik een kroon naar mijn 12 banden voor. Dan kan ik net omvallen. Een vrouwenkroon. Een vrouwenkroon. Zo een beetje verstrooien. Ik liet meer aan dat werk maar doen. Dat is wel makkelijk zo. Vind ik wel lekker, kom hè? snijden weer weg. Zekers. Nou. Huppakee. Ik ken het zelf net harder. En dit ken ik dus in mijn tuin? Ja, dit kan dus in eigen tuin. Als je, het kan van lits, het kan in een specietoon kan van een tuin beginnen. Als je dan hoeft er vanzelf net een kroon strand op. Maar als je geen strand krijgt, dan kan je gewoon bij de tuincentrum wat kereltjes halen. Het is eigenlijk heel eenvoudig. Je hoeft het net te moeilijk te bedenken. Gewoon beziek je het maar eens. Waarom is stront zo belangrijk? Ja, grieren met voeding gaan krijgen we een meisje, hè? Wat er nog een kroon? Nou ja, dan maakt het een beetje nog in droog in, hè? Nou, dit werkt. Miranda wat krootje. Zo kan ik het daar wel omkrijgen. Lang leven de bintuin. Ja, het is dus de bedoeling dat jou de komende man mij doorgaan, mij Aad. Dus als je zelfs een stukje groenheid kind dus maar een pasregeltje wezen, dan kun je jou met help van de tips van Aad jouw eigen green te verbouwen. Houd dus een Facebook-site in de gaten en zorg naar de filmpjes van Aad zelfs die keer bij u in het programma binnen. Ja, Reis Spanninga.
welkom. Ja, dank je. Wat heeft dan een groentetuin? Een Nou, eigen groentetuin, zeg maar. Ja, van alles. Nou, maar ik zei dat ik zelfs net een eigen tuin, maar ik gebruik ze volle, dus ja, dan ken ik natuurlijk, dat ken het al. Ja, maar het is echt monster interessant. Het is natuurlijk heel erg goed, het meeste door. Super initiatief trouwens, heel erg leuk. En ook is dan die groente weer broeken om er wat lekkers van te maken, dat is de bedoeling? Ja. En ik heb je uitstald. Ik heb hier... Dat is van alles, maar werkflessen. Ja. Martin, Ja, ik hier er een beetje rekening mee houden om dat eruit te komen. Oh, dat is het lekker spul maar nou. Wij vregen, het idee, Joet, is dat wij hem vragen wat binnen de trends is. Maar nou, daar zijn we het aan ze nog, hè? Want die werkfles die stiet je wegpas, stiet je net van neer. Zo zie je het, maatje. Maar even diep, dan kun je al, Martin, even vertellen wat binnen die trends die we nog zo platteland bouwen komen moest absoluut. Ja, dit is een heel soort nou in beweging, dit thema. Daar hangt naar authenticiteit. Het heeft ik wat te maken met de crisis, hè, dat mensen naar de portemonnee zorgen van, goh, wat kost het allegaar? Sommige mensen hebben ik wat meer tiert, hè, maar je zorgt heel sterk dat mensen weten willen waar hun product bij komt en ze proberen dat, dank u wel. En ze willen dat graag zelf verbouwen en dat doen ze net alleen in hun eigen tuin, wat natuurlijk prachtig is. Dus ik vind dit een geweldig initiatief om elke ronde slag in Friesland om dat in de tuin te doen. Maar wat ik zoals is dat er in coöperatievorm en daar binnen allerlei soorten variëteiten op, maar dat mensen mogelijk een tuin hebben, werd ze gezamenlijk de oogst van opeten. Maar je Jerry Ekkel, en dat zou Piekelijk zelf eens een keertje mij die zei van, er zijn zoveel mooie plakjes in dwarpen of in steden, er gebeurt niks. Daar luidt wel een stukje groen. Ja. En dat mag eigenlijk dat gewoon om scheppen daar een tuin in beginnen, een beetje guerrilla-achtig. Zou dat kennen? Ja, hiermee door, hè? Een guerrilla-tuin. Guerrilla, dat gaat echt gebeuren, vooral in de stad, omdat ze daar dan waarschijnlijk geen groen meer hebben. Maar ja, dan is gewoon een roze struk, een hupskee op een kop en daar praai je in. Hè? Dat is die ideaal. Ja, wel fantastisch. Oké, dit is het werkverhaal. Ik heb even wat inmaken en dat kan hartstikke even zien hoe dat gaat. Maar is dit een trend? Nou, zelfs dwan is wel een trend. En het is natuurlijk leuk. Ik ga hier allerlei verschillende dingen zien. Maak er leuke labeltjes in. Ik test haast niet maar. We krijgen pas lekker. Ja, tuurlijk. Maar dit is dan soer. En het is dus eigenlijk wat we vroeger ik doen. Ja, we hingen geen koelkasten en orde dingen. Dus we moesten het inmaken. Ja, dat komt wel weer aan. En dat heeft toch Fadi, hoe dat werkt? Ja, ik heb het even niet, ja. Zullen we dan zien? Zie maar even. De trend van 2014, dat is het inmaken van groenten. Zelfs dan. En ik doe het even voor. Zie maar even mij, in mijn keuken. Dan kan het als een zelfs ik. Je krijg je, natuurlijk, de pannen en dan gaat er jettek in. Nou, jettek, dat bruk je 2 kopjes jettek. 2 jettek. Daar doe je op. 1 kopje maar water. Zo. Suiker. 2 volle skeppen. Maar een koper bovenop. En een grauwe lap vol massaat. Die erop. Even sieren laten en ondertussen de groenten snijden. Op het vuur, heet vuur. En rieden, zodat het zout en de suiker oplost in de jettek met water. Dan ga ik mijn 10 skiller zo lange banen snijden. Zo. Gewoon lange banen snijden. Dan hebben we die linten met komkommer. En die gaan alle in het potje. En die luisteren even mooi stief in. Dan pakken we er even wat kruiden bij. En komkommer en dellen, die 2 tegeren, dat past heel goed bij elkaar. Dus een beetje frisse kruiden erin, er ik bij. En het just dat ik wil in de winkel in die potjes, er zitten er van die pitjes in. Zie je? En die pitjes, dat zijn mosterdciertjes. En die zijn lekker, hè? Zie je, die strooist er zo in. Die snijdt er nou. En dan pak je even 2 vingers aan en dan doe je het zo. Zie je, dan liggen al die pitjes erin. Zie je? Want die pitjes, die zijn pittig. Dan heeft het een mooi leeg peperke. En die scoven er zij in. Dus hij wil altijd een voorhand bij het raam zitten. Hè? Dus niet over de zijde niet. En dan kom je met die sierende gieten jettek. Even een plaatsje pakken. Dan zetten we dat potje, dat zetten we erop. En dan jetten we dat werkpotje helemaal vol. Totdat er niks meer in kan. En dan pak je het dekseltje.
Zo. Dat drukt ze dicht. En dan rent het er oer heen. En dan dichtklikken. En dan zo op een kap zetten. Want dan trekt er vacuüm. En dan bloedt het nog langer goed. En dan heeft alle soortjes, paprika, wortel. Dat maak je zien. Zelfde manier als je komkommer. Kaartje erover. En je harde grien niet maken. Ik leuk om eens een keer voortje aan. Best wat oors als een flesje wien. Ja, dit is het potje, Rijtje. Dus deze zit er voor bij het raamrollen. Als je die maar zo hebt. En waar is dat nou lekker bij? Ja, bij een riescoteltje of zo, pittig. Ik heb wel een pittige broeken. Nou, denken ze thuis wel hoor. Doe ik nog een potje, helemaal klaar. Oké, we gaan naar de trends. Ja. We gaan verder. Wat ik jaren, dat kan je ook wel wat vertellen. Mensen binnen, die keep je misschien al een keeltje, let het opgroeien daar een kool. Ja. Verwoeks een kool en slacht je dat. Ja. Kist dat verhaal? Ja, dat past ik helemaal in het beeld even krijgen hoe hier. Mensen willen het zelf vielen, zelf zien, ja, het laat zelf hebben, belib je inderdaad, dat is het. Ja. En ja, dat viel dan voor sommigen misschien wat wreed, maar natuurlijk wordt het er nooit slachten. Maar mensen die dat toch? Nee, ik ken nog geen mensen die dat doen. Is dat maar nou echt iets randstedelijks of zo? Randstedelijks? Ja, dat kun je zo vaststellen dat er een paar van die hippelingen in Amsterdam doen. In de gaten houden, maar ik heb dus Jaap Frederiks, die zit in Delsterhuizen. En die het Kiepen en die het Barken. En daar kan je een kiep lezen. Maar dan moest het aan de boer oerletten om dat beest op te groeien. Want als de haast nog lekker bijeenkomt van een stukje paprika, die moet dat dan ik proeven, dat werkt al net. Dus die boer die moet dat beest zoen opgroeien letten. Ja, en dan krijgt die belevenis en ja, dan... Daar zitten we vandaag nog een heel stuk op het meet van eten en hoe dat gaat. Participatie samenleving, hebben we nog een minuut om dat eventjes deel te zetten. Wat verwacht de Sto daarvan? Van dat dat is al heel erg in beweging. Ik merk dat nou dagelijks eigenlijk in mijn werk. En ik denk dat het leuk is, ik verbind om maar even naar het komend uur te zien. Ik zou het leuk vinden om met dwarpen in contact te komen om hun verhaal vertellen te laten. Dat we dat onderhand van voorbeeld... Nou, hoe ze dat oppakken. Coöperatie om zelf een dwarpsverzending in de benen te hebben. Een organisatiestructuur om een eigen tuin te ontwikkelen. Hoe ze omgaan met een leegkomend gebouw in het dwarp. Sommige dwarpen willen misschien hun eigen kwallen wel opzetten. Hè? Dat is nou ik, liedjes kwallen, die kroepen bij elkaar. Dat we het eigenlijk door de orde zelf oppakt. Dat soort voorbeelden. Ja, ik denk dat er een heel soort omkomen en daar wil ik het graag goed hebben. Oké, nou, daar hebben we nog een mooi jalier voor. Allereerst de december, dan zullen we lekker eten. En die tuin. Prachtig initiatief. Super. Ik hoop dat ik er nog wat bij wees mag. Heren, tegen dank. Ik zie je gauw weer. Ja, dit weer bient voor Joet. Morgen weer vanzelfs weer. En ik wens je nog een hele noffelijke jong verder.